Yo guys, en welkom bij een nieuwe commentary van MG Masterful. Ik ben Gilles en ik breng vandaag een commentary op de map Carrier, een Black Ops 2 commentary, want het zou echt fucking dom zijn moest ik nu nog een MW3 commentary doen. Ten eerste, MW3 is een KUT-spel en ten tweede, het is temps passé, zoals ze dat in het Frans zeggen. Verleden tijd, passé, composé, dat is de verleden tijd in het Frans. En dan de past, simple en de... Wat is dat er allemaal in het Engels? Ik weet het niet meer. En in Duits zou ik het al, zelfs al helemaal niet meer weten. Hoe dat je verleden tijd zegt. Ik weet nog één werkwoord in Duits en dat is buchstabieren en dat is spellen, hoe dat je iets spelt. Dus voilà, dat mentale kennis gaat gewoon tot Frans en Engels. Niet dat iemand boeit, ik weet eigenlijk ook niet waarom dat ik gewoon dat eigenlijk gezegd heb, maar funny way to start de commentary, hè. Oké, ik speel dus vandaag op de map Carrier met het wapen de PDW 57. En rechts onderaan zie je dat hij customized is. Er staan twee attachments op. En de attachments ga ik u direct een keer zeggen welke dat erop staan. Dat is Quickdraw, dat is de Quickdraw attachment. Quickdraw is eigenlijk hetzelfde effect als het perk Quickdraw. Alleen dat het nu een attachment geworden is. En met als tweede attachment ook de stok. Beter bekend als een folding stok. Dat geeft u betere grip en maakt de range beter. Die twee attachments werken heel goed op deze gun. En als secondary heb ik een pistol. Ik denk dat je hem even in actie gaat zien. In het midden ga ik er even, in het midden denk ik, zit ik even in een probleem straks. Heb ik geen, moet ik hier laden, heb ik geen tijd, pak ik mijn secondary. Het is in ieder geval een burst pistol, de B1, zoiets, ik weet het echt niet meer. Mijn killstreaks zijn de UAV, de Hunter Killer en de Dragon Fire. Ik zeg er altijd Dragon Ball tegen, ik weet niet, aanvallen hier juist mijn... pistol even in actie gezien, het was gespeed up. En off you go, little hunter killer. Ik vind dat vliegtuigskool echt redelijk nice. Ik vind het spel eigenlijk over het algemeen redelijk nice. En de perks die ik gebruik... Oh my god, shame on me. Ik denk blind eye, toughness en dexterity, als ik het goed uitspreek. Blind eye, toughness en dexterity. Wat dat die perks doen... Blind eye, dat laat u... niet zien eigenlijk op de undetectable by air control to air support, dus niet door vliegtuigen en niet door chopper gunners en die nieuwe AC-130 dat erin zit en zo. En toughness, dat dan is er minder flinch is als er iemand op u schiet en je aim down sight, dat dan uw gun naar links en naar rechts en naar boven en naar onder gaat. En als derde perk, dexterity, dat is dat, ja, eigenlijk een beetje steady aim pro is dat. Samen met lightweight pro van Black Ops en van vorige Call of Duties. Dus aim faster after sprinting, vertaald is dat dan sneller inzoomen nadat je gesprint hebt. Dus dat is eigenlijk het effect van steady aim pro in Black Ops 1. En mental and climb faster, dus dat je eigenlijk je movements een beetje faster doet. En sneller klimmen, dat is eigenlijk een beetje het effect van lightweight pro op Black Ops 1. En Black Ops 1, ik refereer altijd terug naar Black Ops 1, ik weet niet waarom. Het is gewoon, ja, het is een opvolger van Black Ops 1 eigenlijk. En ook, theater mode is gewoon eigenlijk helemaal terug de oude theater mode. Want MW3 had de theater mode eigenlijk toch wel lichtjes geneukt. Sorry dat ik het zeg. En nog over de killstreaks. De Dragonfire vind ik een bijzonder nice killstreak. En dat wapen dat ik er nu heb opgeraapt, ook de M27. Kijk gewoon, ik haal daar gewoon een triple kill mee. Double en triple kills zijn nu eigenlijk makkelijker om te maken, want je krijgt meer tijd tussen de kills om een triple kill te behalen. En deze heb ik juist niet meer. Ik buk mij en ik toon mijn kopje en boef, ik word direct doodgeschoten. Ik had langer moeten wachten. Maar ja, maakt niet uit. Over het spel Black Ops 2 kan ik eigenlijk heel kort zijn. Eén woord, nice. Tot nu toe is het echt redelijk nice. Mijn game mode, dat ik het meeste speel voor het moment, is kill confirmed. Waarom? Je krijgt 100 per kill, als ik me niet vergis. Denk 100 per kill en dan nog eens 100 als je een dogtag opraapt. En hier zie je mijn Dragonfire in actie. Ik vlieg naar boven. Je moet wel even op iemand hitten eer dat je een kill hebt, maar maakt niet uit. Je krijgt plus 25 voor een Dragon Fire kill. En dan kun je ook met L1 inzoomen. En met R1 schiet je dan en dan met L2 kun je lager gaan met die drone.
En met R2 kun je hoger gaan met die drone. Ja, ik ga het gewoon drone noemen. Er is trouwens ook een map op hem op Black Ops 2 dat drone noemt, denk ik. Ik denk het wel. Daarmee zijn we eigenlijk direct bij het volgende punt gekomen van de commentary, de maps. Maps vind ik bijzonder nice. Ik denk dat ik ze nu denk ik allemaal minstens één keer heb gespeeld. Mijn top maps voor het moment zijn, en misschien even geduld, ik ga even kijken op mijn Black Ops 2 scherm, want mijn PlayStation staat hier nu eigenlijk juist voor mij aan. Ik ga eigenlijk even kijken of dat ik dat kan zien. Maar dan moet ik mijn controller in steken. En mijn controller is juist plat. Godverdomme, dat moet weer al juist lukken. Hè. Maar dat maakt niet uit. Mijn top 3 maps zijn voor het moment Standoff. Vind ik echt een heel nice map. Slums vind ik ook een nice map. Express vind ik ook een nice map. En dan zit ik eigenlijk al aan 3. Ik heb eigenlijk nog veel meer nice maps. En dan hier die Carrier vind ik ook nice. Op Cargo vind ik persoonlijk iets minder die map Cargo. Hijacked vind ik ook een toffe map. Plaza is een toffe map. Het zijn eigenlijk bijna allemaal toffe maps. Alleen in het begin zijn die eigenlijk allemaal redelijk tof. Het is maar daarna dat je eigenlijk begint te beseffen van oeh, dat is toch een mindere map. Dus ja, en zeker deze map Carrier vind ik echt een heel toffe map. Hier raapte ik even de FN Fall op. Die is ook gewoon totally back. De FN Fall van Black Ops 1. Dus dat is wel nice. En eigenlijk nu heb ik eigenlijk een nieuwe tactiek met deze gun. Ik ben daar nu ondertussen level, max level mee. En dat is denk ik level 20, denk ik. En ik gebruik eigenlijk daar geen secondary meer bij. Op die klus. En ik gebruik 3 attachments. Dat is select fire. Dat ik heel makkelijk van burst fire naar auto fire kan gaan. Burst is trut, zo 3 kogels tegelijk. Dat is heel gemakkelijk voor lange afstand. Want uiteindelijk blijft een submachine gun. En dan die folding stock en quick draw. Dat is eigenlijk gewoon de beste setup persoonlijk voor mij. Voor deze gun. Die moeten jullie ook maar eens uitproberen. Maar de gameplay komt hier tot zijn eind. By the way, final killcams kan je niet meer zien in theater mode. En kijk, hier sleek ze nog even en haal ik alle dog tags. En ook, quick confirm is nu tot 100. Eerst tot 75, maar nu is het blijkbaar tot 100. Redelijk raar. Duurt wel redelijk lang daarmee dat er bepaalde delen zijn opgespeed. Maar bedankt om te kijken en subscribe. En zeker en vast tot de volgende. Houdoe.